vond altijd mooi dat het beroep van ondernemer of timmerman, dat vond ik prachtig. Hè? Die maken wat. En nou, dat kiest oren zien laten, dat kiest trots op wezen, dat kiest beter meidje. En ik kiest zeggen van nou, dat ga ik maken, dat doe ik. Dus ik wil graag producten maken die maatschappelijke relevantie in zich hebben. Nou, toen kwam het probleem met benneporno voorbij. Ik dacht van ja, nou, dit ging gewoon meidje. Je zult het aan de boetenkant net van aan, maar hier wordt software ontwikkelen. Die het politie in Nederland, Engeland, Duitsland, Zwitserland, België, Luxemburg, Frankrijk, Noorwegen en Zweden broekt bij het opsporen van benneporno. Amerika en de krek bij een kaam en er wordt nu inzet op Australië. Er zijn serieuze contacten met de politie daar? Ja. Dus de kans is groot dat die de kans is heel groot. Ja. Voorheen was het zo dat de cd's van een verdachte worden in beslag genomen. Nou, dat kunnen er duizenden zijn, want dat ook alle gewone films die hij gekopieerd heeft. De regisseur moest vervolgens elke cd handmatig in het laadje stoppen, handmatig kopiëren. En ja, dat neemt natuurlijk hartstikke veel tijd in beslag. En dan heb je de software zo ontwikkelen dat die plaatsjes eruit halen bijgeliks van gezichten. Ja, bijvoorbeeld gezichten halen we eruit, maar we kunnen alle bleerfoto's eruit halen bijvoorbeeld. Nou, waar toch de regisseur in staat is om toch heel snel naar het relevante materiaal te gaan. Naar die ene foto van dat famke of dat jonkje wat misbruikt wordt en wat nog net bekend is. Want daar dorst het eigenlijk voor. Speel je hem dan ook een rol in die hele grote zaak Robert M? Of uw product nou in de Robert M-zaak wel of net gebruikt wordt, vind ik eigenlijk zelf net zo heel erg relevant. Wat ik veel belangrijker vind, is dat de band uit een hele benarde situatie redden binnen. En nou ja, dat jouwt dus moraal. Ook in de zoenswaardig is Sius actief. Mensen niet alle dagen weer verskate medicijnbroeken krijgen die vaak verpakt. Dat moet wel weer gecontroleerd worden door mensen en dat kost een heel soort tijd maar een grote kans op flaters. De inspector is een machine die die pillen machinaal bezucht en controleert en wordt hoe de hele vrouw broekt. De volgende patiënt is oranje, betekent dat hij oud is trouwens. Wat is hier aan de hand? We verwachten 3 pillen, er zitten 4 in. De 3 vinter, 3 vinkjes en 1 kennen het plaatsen. In juni zullen ze verhuizen naar de andere kant om daar een pad van het Rabobankgebouw te hieren. Naar je onderkom. Ja, dat klopt. 8 en 9 juni zullen we verhuizen. En nou, dan hebben we plak voor in ieder geval 40 man. En dan kunnen we nog zeker 12 hier groeien.